De 6e editie van Rodeo Open stond afgelopen week op het programma bij TC Rode. 275 deelnemers uit de wijde regio verzamelden zich op de smashcourtbanen. De Rodeo Open is een naam die in het verleden is verzonnen al toen deze tennisclub nog op de oude locatie zat, langs de A73. Daar hebben ze toen een toernooi gehad, dat heette het Rodeo toernooi. Ja, die naam hebben we weer in ere hersteld met dit toernooi. De deelnemers van Rodeo Open zijn zeer enthousiast over het toernooi. Ja, ik vind het echt heel leuk toernooi, goed georganiseerd. En ja, snel volgend jaar weer terugkomen bij dit toernooi. Ja, het is echt een leuk toernooi. Ik doe mee met de Rodeo Open, dat het gewoon een ontzettend gezellig toernooi is. Het is een van de drukstbezochte toernooien in de regenwijk, Noord-Limburg. Ik ken de wedstrijdleiding ook goed en ik vind, het is altijd, ik speel altijd met veel plezier, dus daarom kom ik hier ook graag terug. Met tennissers uit voornamelijk Venray, maar ook uit de rest van Noord-Limburg, Noord-Brabant en zelfs Duitsland mag er gesproken worden van een succesvol toernooi. Dit toernooi is een succes vanwege de periode wanneer we dit toernooi laten spelen. Het is 2 weken voor de start van de landelijke voorjaarscompetitie georganiseerd door de KNLTB. Dat geeft de spelers heel veel gelegenheid om op redelijk niveau te kunnen trainen. Ze spelen minimaal 2 wedstrijden. Het is gezellig, het is een hele gastvrije vereniging die open staat voor iedereen en waar iedereen zich thuis voelt. We hebben ook nog redelijk prijzengeld, waar de mensen toch nog wel op afkomen. En dat doet zich wel rond in deze regio en dat vinden mensen leuk om hier te komen. Tom en Demi wisten zichzelf naar de finale in het gemengd dubbel 3 te slaan. De spannende eindstrijd moest beslist worden met een zenuwslopende derde en laatste set. Maar op het moment dat het duo met 5-1 voor stond en nog slechts 1 punt nodig had voor de eindoverwinning, kantelde de wedstrijd volledig. Toen begon het te regenen. Ja, niet echt een excuus, maar de ballen werden zwaarder. We kregen hem niet meer diep, waardoor de punten meer naar hun gingen en hun meer volleys konden afmaken. Ook voor Jasmine en haar partner Jeroen Veldhuizen stond er een finale op het programma waarbij de verwachtingen hoog gespannen waren. Het zijn moeilijke tegenstanders, lijkt mij, en ik vind het erg spannend. Ik ben zelf zenuwachtig, maar als ik bezig ben met het spelen, dan vind ik het dan gaan mijn zenuwen wel langzaam al weg. Ik hoop dat we er een leuke pot van kunnen maken. Dat vind ik het belangrijkste. Uiteindelijk wist het jonge duo met gemak te ervaren tegenstanders met 2-0 te verslaan. Volgend jaar vindt het toernooi weer plaats, waarbij de winnaars hun titels kunnen proberen te prolongeren.